De organisatie van gay professionals, Parea, en het LGBT-platform hebben vandaag een regenboogvlag aan DNA-voorzitter Jennifer Geerling-Simons overhandigd. Dit in het kader van de Pride Month Suriname. Het doel van de Pride Month is om middels diverse activiteiten de gemeenschap bewust te maken van het LGBT-zijn. Voorzitter Simon zei dat het haar plicht is om de regenboogvlag in ontvangst te nemen, omdat de grondwet duidelijk stelt dat niemand gediscrimineerd mag worden. Ook ziet ze de overhandiging van de vlag als een woordeloze petitie. Ik begrijp dat de vlag inclusiveness symboliseert, om alle burgers dan te zien als gelijkwaardig en hun belangen mee te nemen in het werk. En de Nationale Assemblee is natuurlijk samengesteld uit een heleboel verschillende vertegenwoordigers die alle burgers in het land ook vertegenwoordigen. Onze grondwet is vrij duidelijk dat niemand mag worden gediscrimineerd. Ik persoonlijk denk dat de grondwet daar verder geen twijfel over laat bestaan. Dus zo hebben we altijd ook gewerkt. De Nationale Assemblee heeft via ook TPE en andere organisaties steeds gewerkt naar het onderzoek van hoe we steeds stap voor stap kunnen komen tot inclusiveness. Het zorgen voor dat iedereen vooral voornamelijk zijn rechtszekerheid en alle dingen gegarandeerd heeft, ongeacht ras, geloof, seksuele overtuiging. De regenboogvlag zal echter niet opgehangen worden. De DNA-voorzitter zegt dat ze de vlag in ontvangst heeft genomen als blijk van ondersteuning aan de LGBT-gemeenschap. Ze gaf aan dat de assemblee ook werkt voor hun belangen. Simons legt uit waarom de vlag niet opgehangen zal worden. Dus het belangrijkste van DNA is, wij moeten openstaan voor alle mensen. We hebben harde belangen van een groep die vandaag hier is. We hebben belangen van de inheemse, we hebben verschillende belangen die we behouden. Maar als iemand dan bijvoorbeeld, zoals in dit geval, een vlag gebruikt om het symbool te zijn, dan kunnen we dat niet ophangen zomaar, want we hebben ook andere mensen die ook een vlag kunnen maken. Dan hebben we een vraagstuk. Maar we moeten wel alle bezorgdheden, alle voorstellen, alle dingen die van alle burgers. En daarom noemen we het wel in ontvangst en we gaan het wel laten zien op de NATV dat we het in ontvangst hebben genomen. En dat is het symbool dat we hier werken voor. En dat was DNA-voorzitter Jennifer Geerling-Simons. Ze benadrukte dat Suriname geen discriminerende wetten heeft en dat Surinaamse gemeenschap niet zo negatief is naar de LGBT-gemeenschap toe in vergelijking met andere Caribische landen.